Ja, hij is een mooi spul. Oh, in Nederland hebben we er ook zat van deze. Die doet het goed! Heerlijk! Hoppa! Deze is nog wel eens hier. Het klinkt leuk. Oh ja. Als ik gewoon recht vooruit blijven kijken, dit soort dingen. Doordraaien, hè? Ik hoor nog steeds geen kracht direct. Ja. Oh yes! Alles andere, neue Runde, los, 1, 2, 3, Faktor schön.